Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je hoort mijn optreden van Adrie de Boer. Ja, dat Stef Bos project. Maar we gaan nog even terug met band uit Dokkum, Sweet God Animals. Moonloops, Sarah Dekker, mij een hele band en Ralf de Jong. Long time no see, oh pal. I never knew if you were real at all. No time to explain. Let's fix you up and fly away. I finally figured out the world will keep on turning without me to stick around. Endlessly waiting to be found. I wish upon a star to get away this far, that no one ever finds me. My rocket ship and me. I built you in my dreams, but life has taught me nothing's what it seems. I thought I had it all, but in truth I've been staring at a wall. I wish upon a star to get away this far, that no one ever finds me. My rocket ship and me. I think it's time to fly away. Can't think of reasons why to stay. It's time to live among the stars, and maybe I will find my heart. I wish upon a star to get away this far, that no one ever finds me. My rocket ship and me, yeah. Ja, als je stil op het Eurosonics Festival zat een tour gehoord. Sterker nog, het laatste nieuws is dat ik nog bij een label tekenen had. Good Nice dus van Moonloops, oftewel Sarah Dekker, hier te gast. Maar de hele band, meestal wie zie je solo. Ze is ook al als onderdeel van een duo West. Sarah, leuk dat je er bent. Welkom. Dankjewel. Omdat je de band mee hebt, stel de band ook even voor. Ja, nou we hebben onze drummer kon er vandaag niet bij zijn. Maar we hebben een fantastische invuldrummer. Joris van Historian. Dus ja, Historian, fantastisch. En super blij mee. Ja. En dan hebben we op de basgitaar Laurent En dan hebben we op de keys David Mulder. Hoe is dat met band?
fantastisch. Zoveel leuker. Ja, het is vooral, je kan zoveel meer creëren. Dus er is zoveel meer energie. En het is zoveel gezelliger om hier samen heen te gaan. Ja. Daar kun je iets bij voorstellen. En toch, we kennen die als solo-artiest. Hè? Is het heel anders of ben het gewoon die noemers, maar dan mijn band? Het is wel anders, maar we hebben gewoon een hele diverse set. Omdat ik gewoon heel veel dingen wil laten zien van mezelf. Dus nou, zoals je net hoorde, we doen nog steeds hele kleine solo-liedjes. Maar dan met gewoon voller arrangement, gewoon mooier, beter. En dan verder doen we ook gewoon wat meer uptempo popliedjes. Want dat wil ik altijd al maken. Dat is toch best wel lastig in je eentje met je gitaartje. Dus daar kan alles. Nou ja, en ik lees wat reviews van die. Want je mag al iets toer gehoord. Soms zelfs met toegiften. Hè? Dat mensen zeggen, kom nog maar met een paar extra nummers. Dat moet heerlijk zijn. Ja, dat was wel fantastisch. Waar was dat? Het was in de Cinetol in Amsterdam. Dus dat was een fantastische show. En toen waren we echt nog super groen. Dus het was wel dat was heel spannend. Dat het echt was. Oké, dat is echt de derde keer dat we met z'n allen op het podium staan. Maar toen wilde gewoon de hele zaal meer. Iedereen was aan het dansen. Het was oké, we doen nog een keer. En dat was fantastisch. Dat is zo leuk. Ja. En dat krijg je solo niet snel voor elkaar, hè? Nee, het is al lastig genoeg om mensen stil te krijgen. Ik denk dat ik dat nu wel kan, zo'n beetje. Maar het is wel, ja, solo. Mensen gaan niet dansen op je hele trieste liedjes over, ja. Liefdesverdriet en dat soort dingen. Dat is eigenlijk het enige waar ik niet veel over schrijf. Oh. Weet je nog? We hebben het hier eerder over gehad. Ik heb mijn huiswerk niet gedaan. Goed, zo bij deze. Wat ik wel heb gelezen, de Eurosonic. Ja, dat was fantastisch. Nou ja, toch een belangrijke showcase. Ja, het voelde ook echt heel belangrijk. Het was insane, want we zijn nog best wel nieuw met z'n allen samen. Ik speel zelf al heel lang, maar het is zo anders om met iedereen te spelen. Dus het was gewoon het moment van, oké, nu moet het allemaal gaan gebeuren. We hadden voor de eerste keer ook backing vocalisten toen. En alles viel samen en alles gebeurde gewoon. Dus het was echt het was druk, er waren veel mensen. Het was echt een ontzettend belangrijk moment. En ja, ik was er echt helemaal bij, ook de hele set. Dus ik heb alles gewoon heel actief meegemaakt en super hard genoten. En we hopen dat er wat uitkomt. In ieder geval, het goede nieuws is, je hebt mij een label getekend. Ook dat is goed nieuws. Polymoon is een relatief nieuw label. Wat gaat er allemaal gebeuren? Ja, mooie dingen. Ja, nee, het is wel leuk. Ik mag je voor de eerste keer vertellen dat over 2 weken de eerste single uitkomt. Die we ook zo meteen gaan spelen. En Constellations heet die. Die komt op mijn verjaardag uit, op 17 februari. Ja, dus dat is heel leuk. Heel belangrijk ook voor mij. En dan komt er een plaat aan. Een volledige full-length album? Nee, dat nog niet. EP? EP. Ja. Dus er komt ook meer, maar dat duurt nog even. Wat een wenteling. Ik bedoel, van in je eentje alles zelf ook regelen. Ik bedoel, dat komt er vaak wel op neer. Naar een band en een label en iets georganiseerd om jou heen. Ja, dat is echt... Maar hoe onwennig is dat? Het is zo onwennig, maar het is echt heel moeilijk. Want ik heb nu eigenlijk gewoon een fulltime management baan erbij. Dus het is voor mij heel fijn dat al die release dingen uit handen worden genomen. En dat ik me niet zorgen hoef te maken over wie ik moet bellen, wie ik moet mailen. Dat doet iemand anders nu voor mij. En dat ik ook weet dat mensen nu echt mijn liedjes gaan luisteren. In plaats van dat het alleen maar familie, vrienden zijn. En nou ja, geweldige Omroep Friesland natuurlijk. Maar het is fijn dat de rest van Nederland nu ook mag genieten. Maar het is wel echt even een omslag van... het is super moeilijk om deze 4 mensen al in dezelfde repetitieruimte te krijgen. Laat staan op dezelfde locatie in Amsterdam. Dus met alle spullen. Dat ding is zo zwaar, die stagepiano. Dus dat is wel echt een hele nieuwe slapeloze nachten. Maar het is ook gewoon alle gezelligheid erbij. En dat is 100% waard. En een mooie nieuwe stap eigenlijk in je muziekcarrière. Ja, absoluut. Absoluut. Dus zo voelt het ook heel erg. Alsof ik nu echt weer... Kijk, toen ik hier een jaar geleden was ik alleen. En het was van, hoezo luisteren mensen hier naar? En nu is het van, oké, ik wil graag dat er meer mensen naar luisteren. En ik ga gewoon mooiere dingen maken nu. En goed opletten, hè? Want het ben dus geen liefdesverdrietfestjes. Maar goed, ik zal nog eens... Nooit, hè? Zeg nooit. Kan nog komen. Ja. Ik ben blij dat ze er binnen. Mij de band is Moonloop, Sarah Dekker. Mij horen we live in Noorderwien. I don't wanna fade away, looking for reasons to stay. Wait all day till nighttime falls and I stay up all night, 'cause my home it calls. My thoughts are stars forming constellations you don't know. And I'm just trying to point out where to walk.
But sometimes things get lost in translation, so you'll see why I can't count on you the way you count on me. Took a ride on Main Street when the morning sun came up again, but everyone I passed just faded away, 'cause you can't carry the moonlight during the day. My thoughts are stars forming constellations you don't know, and I'm just trying to point out where to watch. But sometimes things get lost in translation, so you'll see. Count on you the way you count on me. I'm afraid I don't belong. When did everyone start to get along? I can't follow any of your conversations, 'cause I have gotten lost in my constellation. Sarah Dekker, oftewel Moonloops, hou haar in de gaten. Together met de band, echt heel erg leuk om haar rekken. Zijn we zaten zien, hier zal eens een keer gewoon solo natuurlijk. En ook als duo is ze nog wel eens op een paard. Maar bij band, ja, straks doen we nog een noemer trouwens. In deze aflevering van Noorderwind Live. Er is het, cassettes, LP's, het is weer helemaal waarom. De ene neemt het retro door, vindt het alweer modern. En in ieder geval ben er snel nog van die prachtige platenbeurzen die nog georganiseerd worden. Met een grote succes vaak. En een van de organisatoren zit je naast me, Tamme. Friend of the show. Maak ze staan zo'n wat maar... Ja, bijna al, hè? Ja. Kom je wel gauw eens. Zit weer in op stapel. Sterker, Stijn, 3 februari is een platenbus. Wat hoort er precies in, Tjimurg? Nou ja, dan moest het Tjimurg al een beetje van goede orde komen. Was een beetje een knappe beursdel zetten. Want het is best wel moeilijk om goede standhouders te krijgen met goed spul. Is de concurrentie moordend? Ja, op het moment is het wel zo dat iedereen die iets denkt dat er is, die wil wel eens een platenbeurs organiseren. En nou heb ik het geluk dat ik 2 keer in Ljouwert en 2 keer in Drachten in organiseer. En daar komt eigenlijk via de net in tussen. Dus dat zal je wel mijn denkje zeg maar. Dus daar ben ik me blij mee. Ja. Is het een grut circuit? Nou ja, de handelaars in ieder geval. Ja, het begint maar al de handelaars onderling, die handelen natuurlijk wel, die pakken ik een kwart spul. En dan haast de moa's om 10 uur zitten, maar dan zijn de eerste 10, 20, die zijn hier in Ljouwert al voor de door altijd. Maar als het in Duitsland komt, dan haast soms wat 300 voor de door al. Ja, dat is echt ongelooflijk. De handel zelf in platen, dat is een platenzaak, maar dat doe ik via internet de grote zaken. Ja. Hoe staat het ervoor op dit stuit? Is het een makkelijke handel of juist net? Nou, het is natuurlijk om een beetje goede handel te vinden, is natuurlijk moorden. Dat is, je maakt je qua haast al en de prijzen gaan daar natuurlijk droomheug. En het vinyl is al hartstikke duur, hè? Qua inkip al nee al. Dus ja, het is best wel moeilijk al. Het is net zo makkelijk al. Nou, de koers vroeger 10, 15 jaar alleen, een stuk makkelijker. En toen ging het onmoeilijk, meen ik. En dat is al niet vanwege de nieuwe trends is, maar het is hip om een plaat te kepen en te maaien, ik trouwens toch artiesten. En aan de andere kant, een tijdje gewoon de groenstoffen om het te maaien, die winnen echt duur, hè? Ja, en nog, de groenstoffen met duur om het te maaien, hè, om met al je verwarmen worden. Het is een warm spul best om werkt. Dus dat kost natuurlijk een baat centen. En daardoor wordt alles duur en het papier is duur. Dus het is just, want we drukken regelmatig LP's. En dan haast gewoon dat het regelmatig die prijzen per week of per periode gaat het gewoon omhoog. En daar moet je een beetje rekening mee houden. Is dit ik daar wat makkelijk hoe, hè, soms. Is dit een beetje oude mannenhobby of is de jeugd inmiddels ook aanwezig? Ja, het is die jeugd is er wel. En de jeugd die bloed ik wel. Dat komt wanneer je aan was. Alleen het gek is nou dat ik zo nou dat cd's weer begint te rennen. Dan ga ik bijna alles meemaken in die 15 jaar dat ik die zaak had.
Maar cd's die beginnen weer een beetje te rennen. Ja, En cassettes, ja, dat is wel een hele liedse niche, denk ik. ja de meesten die hadden het is een tape deck net eens, die zetten hem op een squashy manteldeel en doet er niks mee. Maar cassettes, dat vind ik beslist net een pluspunt. Nee. Maar de echte platen, de vinyl is echt wel een handel dus. Ja, zeker. Dat gaat wat erop. En dat is snij ik wil merken, dat is echt, het is hartstikke druk. Dat we een heel veel mee komen er. Kun je het zelf nog wel eens? En dat bedoel ik net voor de zaak, maar voor diezelf? Oh jongen, ik haal altijd een dilemma's, jongen. Altijd. Wat zeg ik er aan? Als er iets binnenkomt, denk ik, jongen, dan denk ik... Dat is natuurlijk altijd de eerste keuze, hè? Ja, dat wel, maar dan denk ik van ja, wat maakt er aan? Ik bedoel, de squash met ik rekening aan buis. Of net eigenlijk, hè? Noodzien waarom mij weer de squash net met een keer litten. Nee, en de vinyl opfikken, dat is ook niet een optie. Nee, blik je dat gedraaien. Nee. Nee, maar ik had er elke dag had ik het wel moeilijk, maar als er wel binnenkomt van wat zeg ik er aan? Horen of verkeerd, maar ja. Platen en cd-bus. Waar? Hoe laat? En moet je nog intree betalen? Zalen en zo, Kalverdikje, zo'n 20C. En de intree is €1, helaas. Maar ja, wie huiskosten denk ik. Ja. Je zamelt hier weer faciliteiten en dat soort zaken. Van €4 dus kun je de hele dag sneupen. Ja, en de meesten die zeggen, ja, maar Cambuur er dan. Maar dan kerst eerst naar Cambuur. Of eerst naar huis, dan Cambuur en dan kerst dan weer om. Maar binnen de openingstijden? Vanuit 10 tot 4 uur. Ja. CD, platenbus en misschien verdwaalde cassette. Maar het gaat toch vooral om cd's dus en vinyl. Het kelle dikje, gaan erin of net. In ieder geval van de liefhebbers stammen. Succes in ieder geval, mooi dat er een wierst. Ja, wat je toch van mooie muziek horen. We halen wat jet. Wie had het nou weer? Maar dan van Ralf de Jong. Well, I'm rolling here, baby, a little further down. I'm rolling here, baby, a little further, close to home. I know you're already there. Let the light shine, you know what it does. My baby, you know I'm at here. Tell on the time when I play with myself. Nico, riding north wind, laugh. Wishing you a happy new year. Wishing you a happy new year. I'm down and out singing it old blues. You don't got nothing left to lose. Here and now I surrender to, yeah. I surrender to that old wooden shoe blues. I surrender to that old wooden shoe blues. I surrender to that old wooden shoe blues. Right, baby. This is the old wooden blues boogie. You better win the fleece and know to be live. Oh, the fleece line. There we go, frizzes. My mind is broken, baby. I give it up to
Ramses Shaffi zei, de wereld heeft mij failliet verklaard. Geen gezeuren, geen gedoe, helemaal dat er niets meer te halen. Let the sun shine through on a rainy day, mama. Let the sun shine through on a rainy day, mama. Let the sun shine through on a rainy day. Let the sun shine right through on a rainy day. Ja, voor de fijnproers. Ik ben blij dat hij er weer even is. En ook dat hij door die Friesland hoor. Hij komt uit het zuiden van Nederland. Mr. Ralf de Jong, ja. Soms maar bands, Stuart Solo. En, wat een heerlijke muzikant. En hij blijft ook lekker terugspelen. Meisjes Skrianties doen. Passen de Skrianties nog wat? Die klompen nog een beetje? Ja, die heb van Schijholland zelf gekregen, hè. Mooi, ja. Super. Hoe is het? Goed. Ja, wol. Druk met van alles optredens. Ik zie je met Tim Birkenholz hier uit Leeuwarden spelen. Je komt regelmatig met releases. Zeker, zeker. Het is natuurlijk geweldig. Vorig jaar op het bevrijdingsfestival van Leeuwarden. En afgelopen zondag in Paradiso Amsterdam. Wat voor concert was dat? Ja, dat was heel bijzonder. Jur, de eigenaar van De Blues Café in Mallo Mello in Amsterdam. Die werd 80. En hadden zo'n groot feest. Marcel Scherpenzeel van de band The Friends van Roy Gallagher trad er ook op. En Tim Knol heeft opgetreden met Jur op zijn trekzak. En prachtig. Ja, mooi. Leuk. En met Tim Beerkels dus erbij. En zondag weer met Tim in Purmerend, P3. Ja, zondagmiddag. Ja. Je doet heel veel opnames, ook albums met one takes. Die spelen jullie 1 keer en dan ga je weer verder. Dat eerste nummer wat je net speelde, was dat een one-taker? Welk nummer was het nou ook alweer? Het ging over Ramses Shaffi. Het is gewoon een lekkere... Ja, nee, tuurlijk. Dat is gewoon een improvisatie. Lekker een... is een blues improvisatie. Lekker. Ja. Je had het over Ramses Shaffi trouwens. Waarom? Ja, dat is ook een voorbeeld van me. En hij is zo mooi wat hij... Ze vroeg aan hem, wat is jouw talent? Hij zei, mijn talent is improviseren. Ja, dat vind ik... En is dat wat je het liefst ook doet? Ja, dat is wat ik het mooiste vind. Want vroeger ging ik eerst nummers uitschrijven en instuderen en zo. Maar dat vind ik minder mooi. Sindsdien, sinds 2018, sinds het 4-dubbele album Quantum, zeg maar. Is het eerste album wat ik zo heb uitgebracht. Gewoon puur ter plekke improviseren. En dat is het allermooiste. Ja. Je gaat steeds meer met Friese muzikanten op stap. Want Tim Birkenholz is al een vast maatje van je. Maar ik begreep dat je ook al een Friese bassist binnenkort hebt. Ja, Bonne, die gaat mee naar Mechelen toe. Bonne van der Wal. Ja, die gaat mee bij de Sint-Romuald spelen in Mechelen. 26 juli. Op de geboortedag van Mick Jagger. Is ook wel leuk. Ja. Speel je vaak in België? Afgelopen weekend wel 3 keer. Maar ik hoop dat het steeds meer wordt. In ieder geval in juli weer 1 keer. En verder wel in Duitsland? Is dat een beetje het gebied? Nederland, België, Duitsland? Ja, dat is het toch wel, ja. Ja. Lekker man. Deze gitaar, dat is een oudje hè? Nee, dit is van mijn loodgietersgeld nieuw gekocht in 2012. Oké. Ja, dus hij is van 2012. Oh, dat valt nog mee dus. Oh, valt mee, hè? Hij ziet er wel ouder uit, hè? Ja, het is ook een beetje een classic gitaar. Maar... Ja, een mooie custom uit reissue van 1958 met bumblebees erin. Zodat je hem ook mooi zachtjes kan zetten. En dan klinkt het bijna akoestisch soms. Heel mooi. Ja. Wat kunnen we van jou verwachten 2023? Je bent een man die graag in de studio zit en prachtige mooie one-takers opneemt. Ja. Komt er nog meer materiaal voor jou uit, ook dit jaar? Oh, ik heb niks in de planning staan. Nee, gewoon live gaan we gewoon spelen. Zoveel mogelijk spelen? Ja, en hoe minder mensen dan filmen, dan hoe verrassender het zal zijn. Maar laatst ook was een liedje was erbij in Paradiso. En dat is zo gaaf, want het is een unieke optreden met Tim en Arie Verhaar, Arend Bouwmeester op de saxofoon erbij, Nico Heiligers. En als niemand het zou filmen, zou het weg zijn. Dus eigenlijk probeer ik zoveel mogelijk live optredens. Als ik denk, dit wordt bijzonder, dan gaan we het opnemen. Maar bijvoorbeeld zondag in Purmerend, ja, dan wordt het gewoon... Nou, komt Leen Wander weer mee, die gaat ook vaak filmen. Dus dan wordt het misschien toch ook weer vastgelegd. Voor mij zit jij echt heel lekker in je muziekvel, hè? Ja, het vloeit gewoon, het stroomt. En zulke mooie muzikanten mee te mogen spelen. Ja, geweldig. En mooie plekken, ja. Nou, je komt wel weer langs, hè? Heel graag, ja. Ralf de Jong, altijd blij dat hij in de studio is, maar altijd weer blij dat hij naar Friesland komt. Dit is hem nog een keer, live in Noorderwien.
I was walking without the light lines of the freeway. I was channel playing, yes. How we had a great time, do you remember? Just singing the forest, baby. Right on time when the sunset came. Turn around to the other side, yes. There's a yin and yang, the rock and roll, the night and day. Always a sun inside of us. And every step we make is a quiet night, yes. And every move we make is a backhand we hit right. I was singing the old blue sky, almost like Willie Nelson did. The footsteps in the grass almost sounded like the brushes of a drummer playing. Hutchin', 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 don't be too loud. Just play the old school jazz way stout. Every step you make. All right, play the guitar, Reffy. There's another rock and roll song, same as before. Tears are sliding in a new land, yes. I played the old rock and roll so many times before. Just an old soldier living a good life. I was just trying to find a way to be who I am. I was just trying to find a way to be myself. I was just trying to find a way to be who I am. Was just trying to find a way to be myself. I was just trying to find a way to be who I am. I was just trying to find a way, midst of all the noise. I was just trying to find a way to be who I am, midst of all the noise. Altijd goed om Ralf de Jong weer in de studio te houden. Wat een muzikant. Ze noemen mij de band en ze noemen dan, kijk ze zoet dus solo. Ja, hij gaat zitten met zijn beide kloppen, maar dat hij hem even zien en dan gebeurt er altijd iets. Kijk, ik zeg ze van de man niet nice besteed. Hij zoet net alleen, Adrie de Boer, maar waar is mij nou? Sido Post op gitaar.
Soms ik wel op accordeon. Hij zongt ik wel wat. Hij kan ik wel wat bassen. En nou op bas Bernard Holtrop. Stef Bos, Ja, hoe vier je best met het project? we zijn nou, juster hebben we de laatste pianopartij opname voor een nieuw nummer wat er nog opkomt. We zo'n het zien Maar het wordt nog een halfde nummer en dan ging mijn Lotte Broers met aan. En het is nog de vraag of het al op die kleer komt natuurlijk, maar de intentie is om dat nummer direct nog bij op te zetten. Had je een soort van deadline dus? Ja, we hebben een deadline wel eigenlijk eind deze maand klaar wezen, maar ik moet mixen zeg maar. En dan hopelijk in het jaar een presentatie. We hebben nog geen datum, ja? Nee, er zijn eerst nog een paar concerten, een soort try-outs. 26 maart in de Hemmerik en 12 april in Vriendjes nog. En dat op een snijder meetjes binnen dat. En dan kom je beletten nog wel achter via de agenda. Maar dat zijn de eerste twee. En ja, voor de rest, alle in december komen de grotere concerten. En het meerental van de concerten komen tak om seizoen. We hebben in Friesland een aardige traditie met het oerzetten van artiesten en bekende muzikanten. En ik ben elke keer maar de vraag begint het te leven. En ik had het idee dat dit project wel begint te leven. Ik lees een stukje hoe we het op internet wel hoe praat. Het begint te borrelen in. Ja, het begint gelukkig wel wat te leven en te libjen, zei het op Gay Fries net. Maar nee, waar ik kom. Ik zou een mooie noord voor die schreeuwen, Adriaan. Ja. Leven en libje, ja. Libje die leven, nou ja. Nou ja, dat ken altijd. Meestal waar, hè. Nee, maar het is, als ik inderdaad met mensen praat, en ik heb dan nu dat project dan, oh ja, daar heb ik wel wat voor je. Dus het borrelt hier en daar wel wat. En ja, en de boekingen kom ik al binnen gelukkig. En we zijn nog in onderhandeling met iemand die misschien wat meer, de grotere theaters nog wat... Als dit seizoen nog slaagt, weten we net, maar dat zullen we dan niet wel. Maar het leeft, het begint te leven. Het leven bij jou al, maar... Ja, al dik twaalf heel hier. Ja. Dus, en bij Stef intussen ook, hè? Ja, bij Stef, ja. Stef die zit nu in Zuid-Afrika en die komt heel maart weer om. En ik hoop komende week contact met hem te hebben over eventueel een combinatie met een cd-presentatie. Als hij er wat in budget kan. Alleen we zijn natuurlijk een beetje afhankelijk van hoe hij zijn eigen theaterprogramma invult. En de data's is vooral belangrijk om op dezelfde datum op dezelfde plek te wijzen. Dat besteedt nog wel een dingetje, want die heeft al de smoor er ook. Dus we hopen dat het slagen, we weten het net zeker, maar daar steken we al op in dat we dat kleer krijgen. Neemt dan even, Lotte Broers begint met hij dus een duet. Wanneer is het een duet? Het is een duet, ja. Het is van oorsprong een duet. Ja, Andries die kwam van de week. Andries de Jong, de mede-hertaler, zeg maar. Die is eigenlijk verantwoordelijk voor het feit dat ik met mijn stepbos teruggang ben. Want ik zoek eigenlijk helemaal niet van. Want ik dat is fiesta gegrepen van mij, maar het valt mij heel goed te plak. Andries die appte mij van ik heb een hele vreemde dream gehad. Dat er in naast mijn bed stond en die zei, dat versje maar zo. Maar Lotte Broers met waan. Oh, dat zou wie weet ik niet, maar dat zei het de meesten. Ja. Toen had hij me de tekst. Hij zei: ik maak je een tekst. Ik weet welk nummer het is. En als je dat mooi vindt, dan geven we dat waan. Ik zei: welk versje gaat het om? Ja, dat is mijn wel of jong. En ik wilde me net opkomen van wat hij bedoelde. Maar het was al een versje wat ik al in het programma hier. Maar mijn oren oorzetten wat hij nog maken heeft. En het was eigenlijk net een duet. Zo had ik het vertaald hier, oorzet hier. En mijn Andries past het heel mooi te plak dus. En dat geven we nou... Ik heb juist de pianopartijen van opnemen. En ik hoop dat deze week even de eerste proefmixen daarvan maken. Dan kun je weer in hoe dat klikt met Lotte. We hebben nooit een keer een nummer in die zin in. We zongen alle nummers aan, maar dat hebben we in de kast gegooid. Past het dan niet helemaal bij ons. Wat wollen is die nieuwe single? Ja, de nieuwe single Meijer met het hier is, die is helemaal klaar. En nou uit? Hij is nou uit en is ik in de playlist kwam heb ik van Wim Brons begrepen. Dus dat is helemaal mooi. En dat ik hem je live waar mocht is natuurlijk helemaal mooi. Best altijd welkom. Ja, dank je. Ja. Ik vind het een mooi project. Ik vind het mooi dat ze het bij de kop pakt haast. Je doet het serieus. En nog veel mooier natuurlijk dat Stef Bos zijn handtekeningen er eigenlijk al onderzet had. Hè? Ja, dat is natuurlijk hartstikke mooi. Ik bedoel, hij had de goedkeuring ja. Want ik bedoel, ja, ons kost het een partij energie van niks. En dat wordt hij net fantastisch net voor jou om zien werk naar een andere taal te doen. Dan heeft het weinig doel, denk ik. Maar dan moet je stiekem doen. Ja, Stef Bos in Friesland stiekem doen en dat valt wel op. Hè? Dat kan net. Dat wil... Nee. We blijven het volgen. Mooi dat er Scott in zit. De nieuwe single is dus uit. Ik hoop dat de single zelf, maar dat komt wel goed via collega Wim Brons, draait met buis op de radio. Nou is hij live, maar Adrie de Boer hier in Noorderwien. Stoost is het vier, heet bobben op de berg. Dichter bij die zeils, wist nog niet west.
Net bang meer voor de leegte, net bang meer om te vreden. Doe vals net, want doe was die vast. Het jestlucht, dat schijnt helder in die negen. Het hele vuur bestaat nog lang net kwijt. Laat de verbittering maar gaan. De skinde is er bloem en nou is mooier, maar de tijd. Nou is mooier, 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 maar de tijd. Nee, ik weet net hoe dat kind, daar hast altijd een goed zin. Nou is mooier, maar de tijd. Die wijzen net verloren, de ballas best nog kwijt. Mooier, maar de tijd. Du hast het zinwicht voor alles dat vergeet. Sporen van de tijd, mooi hoe jij dat stiert. Du hast die best net dien om altijd maar voor ons te staan. Du zoekt die zelfs los van deze tijd. Du is mooier, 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 maar de tijd. Ik weet net hoe dat kind, bij die is het niet min. Du is mooier, maar de tijd. Gelukkig net verloren, de rommel is nog kwijt. Mooier, maar de tijd. Du is mooier, maar de tijd. Mooier, maar de tijd. Du stiest 4 heegbobben op de berg. Dichter bij die zeils, bist nog niet west. Net bang meer voor de leegte, net bang meer om te vreden. Nog vals net, want du hast die vast. In die holle kist o alles. Luchtje in het zusterenbosk. Strielen mij die hanen los. Dook is wij in die dremen. Kist als een vogel dwaan die vlucht. Ook is de sterren vallen litten, voor water lucht het sjocht. Ook is vjochtje als een tieren, ook is doensje mij een elf. Ook is het afscheid nemen zonder trainen, alles gaat vanzelfs. In die holle kist o alles, boven op de wolken steen. Nee, de volle waarde gaan. Krijst op de brekken wat meer zicht, maar die even dicht. Varen maar een loofballon, vier voorbij de horizon. Vier voorbij de horizon. Oh, oh, oh. In die
Wist ook alles. Om je west ook bang voor bist. En alles dieren was maar kist. In die holle kist op alles. In die kap. Adrie de Boer dus, met zijn vertolking van Stef Bos. Wat een project. Ontzettend leuk dat hij daar een beetje bij de kop pakt had. Goed, en van Adrie de Boer gaan we naar Dokkum. Kom uit bij een fantastische band, Sweet God Animals. We volgen je al eens een tijdje. Sterkers ben ik al eens een keer eerder geweest hier in deze studio. Maar ik kreeg een mailtje van hen. Ik dacht, dat we tijd om ze weer eens even uit te nodigen. Ik ben blij dat je hem er binnen, jongens, met zijn trein. Steven, stel nog even de rest van de band voor. Ja, nou we spelen vandaag in V-formatie. Dus dat is Steven op basgitaar, Luc op drums en Stefan op zang en gitaar. Ja, daar vergriemst het gauw, maar met die naam liep je heel wat op elkaar inderdaad. Ik ben even hier en ik zie, op je Facebook zit, we spelen altijd in een fjouwer trein opstelling. Ja, nu... Wie heeft dat bedacht? Ja, dat heeft onze manager Stefan bedacht. Een sympathieke fan trouwens. We spelen nu een 2-1 formatie. Hey, we staan op dit tijd met de band, want je speelt al een tijdje. Ik ken ook een band die het experiment net schuilt, wat dat betreft. Maar waar staan je op dit moment? Nou, qua muziek gaan wij een wat nieuwere richting uit. Dus het was altijd al wat disco-achtige beats met dromerige gitaren eroverheen. En nou wordt het nieuwe album, waar we dus nu mee bezig zijn, dat wordt meer cinematischer. Er zitten ook nog een paar van die bangers op, dus disco blijft er altijd wel in zitten. Maar het is wel weer een evolutie van de sound, zeg maar. Ja. Dus in dat opzicht wel wat oorzaaks Distance, een vorige album, prachtig album overigens. Maar je neemt toch een iets oorslag dus. Klopt inderdaad, het is echt muziek. Ja, hoe moet ik het omschrijven? Het zou popmuziek zijn, maar je kan het ook onder een film zetten, zeg maar. Ik ben heel benieuwd. Hoe ver ben je hem? We zijn aardig ver, dus we hebben drums, bas, gitaren en zo allemaal al opgenomen. En het is echt in de afrondingsfase, maar omdat het echt een soort van topstuk wordt, stoppen we er extra veel moeite in. Dus het is nu fulltime in de studio wat dat betreft. En mixen, produceren, doe je dat al jezelf? Het opnemen wel, produceren ook en het mixen laten we doen. Ik zeg dat je bij de popronde weer aardig actief was binnen, of wie dat nog van de vorige popronde? Dat was de vorige pop. Ja, precies. Oh, die zit nog in je Facebook. Ja. Nee, in 2019 hebben we een hele tour gedaan, ook in Avers. Uitgebreid, hè? Ja, ook in Avers live gespeeld met New Order. Ja. Dus dat was helemaal top. En toen de corona kwam, heeft het even een tijdje stilgestaan. En nu is het dus weer hard doorbeuken met de plaat. En straks zie je ons overal weer op de planken. Ja. Hoe gaat het eigenlijk bij hem? Ga je hem echt bij zijn trein zitten? Of is er meestal iemand die mij een idee komt van zijn nieuwe plaat? Nou, dat verschilt per nummer. Dus wij... ik bedenk in essentie de nummers, maar we gaan ook samen zitten omdat iedereen zijn eigen kwaliteit heeft en eigen ingevingen. En het geheel maakt het juist weer iets vets als iedereen zijn eigen invloeden erin heeft. Dus het is een mix van beide wat dat betreft. Hij is al een planning? Weet je maar wanneer die plaat uitkomt? Voor de zomer is hij in ieder geval af. En dan gaan we even kijken hoe we dat inplannen qua tour en dergelijke. Dus jullie gaan het allemaal meemaken. Je komt maar gewoon weer om. Sowieso. Ja. Je moet toch spelen. Dus ze gaan 2 nummers hier in de studio. Welke game doen we trouwens? We spelen eerst Leave It All Behind. Dus een nummer van onze nieuwe plaat. Niet een single, maar wel een hele mooie om te beluisteren voor de kijkers thuis. Ja. En de oren? Red Eat Snake. Aangepaste versie, extended version. Ben ik heel benieuwd bij. De gekke band. Ze komen hier in Friesland bij en ze komen net weer van mij, want mijn album nodig ze gewoon weer uit. Maar wanneer die precies uitkomt, dat jaren we dus al wel. Maar nou vol live, met een soort van preview in deze studio. The Sweet God Animals. Tell me what you see. Tell me what you see. Oh, oh. 'Cause there are too many pictures and they become all obsolete. Oh, oh. Was it a sigh of relief? Was it a sigh of relief? Oh, now it's all over. 'Cause it means nothing to me. It's just so hard to believe. Oh, now it's all over.
film VHS. Common gracious, no distress. No strangers, it's common sense. Stuck on rewind, why don't you understand? Old film VHS. Common gracious, no distress. No strangers, it's common sense. Stuck on rewind, why don't you understand? Old film VHS. Common gracious, no distress. No strangers, it's common sense. Stuck on rewind, it's all over. Closed up, too much to hide. You, I don't recognize anymore. And I never thought of you like this before. You're lost, I'm falling behind. Broken trust can get it out of my mind. Oh, you were my one desire, my one true love, that one I admire. It's insane. And I can't believe you're such a big mistake. Accusations full of lies. Conversation was such a waste of time. Use your common sense and leave it all behind. Leave it all behind. Leave it all behind. Resonate with us, wave after wave. Is it a question of lust? Day after day, I cannot resist the temptation until eternity. It is impossible to reach the surface. Resonate with us. Isolation
Ja, toffe band. Het zit er haast op in deze Noorderwien, maar ontzettend leuk om deze jonge generatie op hun nieuwe muziek te jaren. We horen ze in de gaten, de Sweet God Animals. En natuurlijk het album wat, rond december uit commercieel. Ik beloof je, dan hellen we ze zeker waarom naar de studio. Dat doorwekt mij Moonloops. Van haar het laatste muzikale wut. Ze zal mij haar band nog hier noemen spelen, maar ik zeg alvast bedankt voor het zien, bedankt voor het harken. Dit weer Noorderwien live en Moonloops. Things didn't add up, no matter how I tried to coordinate, but couldn't get it right. Subtracted everything, till there was nothing left. Tried to gather all the lines to make sense of what you say. Got all my numbers right, figured finally I'd win, but winning the wrong game means actually still losing. Held cards close to my chest, pulled the wrong one every time. So I look up to the stars, waiting for them to align. Every time I try making it right, I read the signs. Well, I keep trying, but I'm stumbling from one mistake straight into another. Try to find a way to be with you without being a bother. I have tried to change the way the sky still lies, and that is when I realize why, oh why won't my stars align? Why won't my stars align? They told me I could become anyone I wanna be, make a living up of dreams, work hard and then you'll see the stars will move along. They've been changing all the time, but I keep working hard, waiting for them to align. Every time I try making it right, I read the signs. Well, I keep trying, but I'm stumbling from one mistake straight into another. Try to find a way to be with you without being a bother. I have tried to change the way the sky still lies, and that is when I realize why, oh why won't my stars align? Why won't my stars align? Well, I keep trying, but I'm stumbling from one mistake straight into